Vanmiddag kwam de belangrijkste nieuws vandaag uit Suriname. Want in de rechtszaak tegen president Bouterse vanwege de moorden uit 1982... is nu een getuige die heeft gezegd dat Bouterse persoonlijk 2 mensen heeft doodgeschoten. Aan tafel Romeo Hoost, dat is nabestaande van een van de slachtoffers... en Gerard Spong, die menigmaal heeft verklaard dat hij pas zal rusten als Bouterse achter de tralies zit. Laten we even kijken waar het ook wel weer over ging toen. Via een staatsgreep komt Desi Bouterse in 1980 aan de macht. If I kom, dan mega kom. If I boss, dan mega boss. If I panja, dan mega panja. 2 jaar na de coup, in de nacht van 8 december... worden 15 critici en tegenstanders van het regime Bouterse vermoord. Een moordpartij die bekend komt te staan als de Decembermoorden. De avond van het zitten, heb ik gezegd, was Bouterse niet daar. Wel gaf hij toe dat hij politiek verantwoordelijk is. Wat men wil doen, is aangeven, luisteren. Bouterse die takken opgehaald heeft geschoten, dat wil men. Om hem zogenaamd uit te schakelen. Bouterse opsluiten, nooit, niemand, zemmen, noka. Ja, en dat is de vraag, meneer Hoost, of dat toch nog gaat lukken om hem vast te zetten. Er is in elk geval die verklaring vandaag van meneer Roosendaal. Die heeft gezegd dat hij persoonlijk, Bouterse persoonlijk, 2 mensen heeft doodgeschoten. Keek u daarvan op? Nee, dit is voor ons geen nieuws. Wij weten al vanaf december 82 dat Bouterse, met name de 2 mensen die worden genoemd, Rambocus en Cyril Daal, persoonlijk heeft mishandeld. Van Rambocus wordt gezegd dat Bouterse zijn tong zou hebben afgeschoten, hij hemzelf, en van Cyril Daal wordt gezegd dat hij de penis zou hebben afgeschoten en daarna afgemaakt hebben. Dus voor ons was dat geen nieuws. Misschien niet dat het zo gebeurd was, maar ik neem aan wel dat er nu iemand was die dat ook onder Ede heeft verklaard. Nirmala Rambocus, de zus van Rambocus, heeft bij haar verklaring, haar verhoor in 2009, december 2009, reeds onder Ede verklaard voor de rechter dat zij van kapitein Ruimveld, de man die namens de militairen de nabestaanden moest gaan vertellen dat hun mensen vermoord waren, gehoord heeft dat Bouterse persoonlijk haar broer zou hebben vermoord. Ja, in dit geval gaat het om meneer Roosendaal, die vroeger een boezemvriend was van Bouterse. En Bouterse zou zelf tegen hem hebben gezegd dat hij dat had gedaan. Hij heeft vandaag, na de rechtszaak waar hij deze verklaring had afgelegd, de pers te woord gestaan, buiten. En het is niet heel erg makkelijk te begrijpen allemaal, maar laten we even kijken naar wat hij erover zegt. Ik denk alles wat ik heb verteld belangrijk is geweest. Maar meneer Kanhai die zegt dat u jokt. Dat mag meneer Kanhai zeggen. Meneer Kanhai mag zeggen dat ik jok. Meneer Kanhai was er niet bij. Meneer Bouterse moet zeggen dat ik jok. En als hij zegt dat ik jok, dan laat hij zeggen wat waar is. Toch? Dus u staat nog valikant achter alles wat u heeft verklaard? Ja. Als hij vindt dat ik jok, niet meneer Kanhai. Meneer Kanhai was er niet bij, meneer Bouterse was erbij. Meneer Bouterse moet zeggen van, ik jok. En als hij zegt ik jok, dan laat hij de waarheid zeggen dan. Het probleem van deze verklaring is dat hij vorige keer, dezezelfde meneer Roosendaal, heeft gezegd dat Bouterse er niet bij was, waardoor de betrouwbaarheid van zijn getuigenis wel enigszins aan waarde inboet. Voor mij niet. Want deze man geeft toe dat hij strafbare feiten heeft begaan. Hij heeft gezegd, hij heeft in opdracht van Bouterse een Kamperveen en een derby opgehaald thuis. Er waren 2 van de 1 slachtoffer, een derby heeft het overleefd. En hij was tijdens de moorden, heeft hij opdracht gehad van Bouterse om de gebouwen, Moedermondsgebouw, de redactie van de Vrije Stemmenkrant, de redactie van ABC Radio en de redactie van Andere Radio op te gaan blazen. Hij zei, toen hij terugkwam naar Fort Zeelandia, hadden de moorden al plaatsgevonden en Bouterse was er aanwezig. Dus de man zegt niks nieuws. Maar hij zegt iets wat hij weet, omdat Bouterse het hem verteld heeft. Dat weet ik niet, maar hij heeft gezegd dat hij, toen hij terugkwam, Bouterse aanwezig was en de moorden hadden plaatsgevonden. Ik denk niet dat de man een strafbare feit gaat toegeven, waar hij weet hij kan ervoor gestraft worden, om dan te zeggen dat Bouterse de moorden heeft gepleegd. Ja. Is het, want er zit een zekere mate van terloopsheid in die opmerking van Ruben Roosendaal. Die zegt van ja, als Bouterse vindt dat het anders is, laat Bouterse het maar zeggen. Hoe moet ik dat lezen, Gerard Spong? Nou, ik denk dat hij Bouterse een beetje probeert uit te dagen. Hij staat wel voor de inhoud van de verklaring die hij heeft afgelegd. Het is ook heel moeilijk voor een getuige, hij is net onder Ede gehoord. Als hij gelogen had, dan heeft hij mijneed gepleegd. Maar het is natuurlijk heel moeilijk voor een getuige die met zo'n verklaring onder Ede komt,
om heel inhoudelijk voor een microfoon in discussie te gaan met degene die hij belast. Wat dat betreft houdt hij zich in zoverre nog een beetje in. Ja. Waarom komt hij er nu mee, 30 jaar na dato? Dat is een vraag die ons allen natuurlijk toch wel een klein beetje parten speelt. Dat weet ik niet precies. We kunnen er slechts over speculeren. Ik zelf houd het erop, althans die mogelijkheid acht ik zeer aannemelijk, dat uiteindelijk toch deze man gewetenswroeging heeft gekregen. En dat zijn geweten hem parten is gaan spelen. Omdat hij al die tijd zijn mond had gehouden daarover? Ja. En ook omdat hij, begrijp ik, ernstig ziek is, waardoor hij denkt dat hij niet zo ontzettend lang meer leeft. Ook dat. En het einde liever tegemoet gaat met een schoon blazoen. Ja, ook dat. Het is geen, laten we zeggen, geen onmenselijke eigenschap om in het zicht van de dood bepaalde naakte, moeilijke feiten te openbaren. Ja. Komt wel eens vaker voor. Hoe belangrijk is het? Ben ik wel blij met zijn onthulling, maar van de andere kant ben ik boos op hem. Want je hebt de zaak, de waarheid, 30 jaar opgehouden en komt er nu mee pas. Ja. Is het zo dat zit hier nou nog een soort verjaringstermijn aan? Jawel, op moorden staat een verjaringstermijn, maar die is in Suriname in dit geval gestuit in 2000. Dat betekent dat dan een nieuwe verjaringstermijn gaat lopen. Vlak voordat deze feiten zouden verjaren, ongeveer 2 maanden ervoor, heeft het Surinaamse Hof van Justitie een bevel tot vervolging gegeven. En dat was, om het zo te zeggen, een zogeheten stuitingsdaad. Daarmee is vanaf dat moment, 2000 dus, oktober 2000, is er een nieuwe verjaringstermijn gaan lopen. Weer van 20 jaar. Ja. Nou is het zo dat Bouterse eigenlijk bezig was om te zorgen, nu hij als president de macht heeft, te zorgen dat hij amnestie kan krijgen. Zodat wat er ook gebeurt, wanneer dan ook, hij schone handen houdt, juridisch gezien. Dat hij niet meer ergens opgepakt kan worden. En dat is vermoedelijk ook de reden waarom dit vandaag naar buiten komt, hè? Ja, het is in ieder geval wel erg toevallig. Ja. Ja. Zullen we even luisteren, want ook Bouters heeft gereageerd. En die reageert dus op het feit dat die amnestie die hij zelf in werking heeft gezet, dat nu speelt. En ook dat hij toch denkt dat hij God aan zijn zijde heeft. Op een story van amnesty DC nooit meer beweer meer dan Asadi. Mama gaat op Chino, maar hebben Ja, als je die beelden zo ziet, denk je elke keer weer, staan er nou eigenlijk heel erg veel mensen achter hem? Staat een meerderheid van het Surinaamse volk achter Bouterse? Dat ze denken, jongens, laten we eens ophouden met het gezeur over 30 jaar geleden? Ja, ik denk het niet. Het is zo dat de politieke partij van Bouterse zelf heeft hooguit 30% van de bevolking achter zich. Maar ook door een handige coalitievorming is hij president geworden. Dus ik denk niet dat de meerderheid van de Surinaamse bevolking achter hem staat. En ja, je ziet natuurlijk bij al dit soort demonstraties een aantal mensen opgetrommeld. Maar dat is een handjevol mensen. Maar goed, wel de meerderheid van het parlement zou staan achter die nieuwe amnestiewet. Dat is zeer de vraag. Er was vandaag geen quorum. Nee. Dat vind ik zeer opmerkelijk. En om niet te zeggen, dat vind ik een veegteken voor Bouterse. Men staat in ieder geval uit het feit dat er geen quorum vandaag aanwezig was. Daar zou je wel kunnen opmaken dat er toch nog wel wat duw- en trekwerk op zijn plaats moet komen of zijn om het zover te krijgen. De stemming is nu uitgesteld tot volgende week vrijdag. Dus ja, ik denk dat er in deze ene week nog heel wat moet gaan gebeuren. Hoe gaat dat quorum? Betekent dat... geen meerderheid van jawel, stemmen. maar is dat tactiek of is dat angst? Dat ze niet kwamen. Ja, ik heb eerder het idee dat het angst is. Nou, ik weet het niet, want een van de coalitiegenoten, de partij van Somoharjo, die heeft zich onthouden om naar het parlement te gaan. En ik moet eerlijk toegeven, Somoharjo heeft hetzelfde gespeeld in 1980. Toen Bouterse het parlement opdracht gaf, dwong om een amnestiewet te tekenen, aan te nemen in verband met de coup. Heeft Somoharjo zich ook onthouden, is niet naar het parlement geweest. Overigens heb ik persoonlijk geen probleem met amnestie. Want als je in de regio kijkt, buurlanden Chili, Pinochet, buurland Argentinië, Fidela, pas na 30 jaar wordt Fidela afgelopen jaar levenslang veroordeeld. Ondanks alle amnestiewetten die presidenten en Fidela zelf daarna... U zegt gerechtigheid komt er toch wel? Komt toch wel, ja. Nou, ik heb wel moeite met zo'n amnestie. Omdat zo'n amnestiewet is in dit soort gevallen
gewoon doodgewoon in strijd met het internationale recht. En ik vind niet dat een parlement in een democratische rechtsstaat, dat een parlement zich moet verlagen tot het maken van wetten die in strijd zijn met het internationale recht. Daar komt in dit geval nog bij dat in de Surinaamse grondwet, met name in artikel 131 van die grondwet om precies te zijn, met zoveel woorden is verboden dat hangende een lopende zaak die onder de rechter is, sprake is van inmenging in zo'n zaak. Iedere inmenging in een lopende zaak onder de rechter is bij grondwet verboden. Dus je kan niet van het Surinaamse parlement vragen dat ze nu een amnestiewet maken die in strijd is met de grondwet. Kan niet. Ja, maar ik heb toch het idee, en alleen al door gewoon af en toe de kranten daarover te lezen en een beetje te kijken, dat Desi Bouterse een man is die zich daar niet zo heel veel van aantrekt. En denkt van, als ik het wil en als ik het voor elkaar krijg, goedschiks of kwaadschiks, intimiderend genoeg misschien om andere mensen zover te krijgen dat hij volgende week misschien wel gewoon een meerderheid heeft en dan gebeurt het. Het zou kunnen, ik sluit dat niet uit, maar ik signaleer alleen dat het in strijd is met de grondwet. Ik signaleer ook dat verschillende andere hoven, met name het Zuid-Amerikaanse Mensenrechtenhof, ofwel het Inter-Amerikaanse Hof voor de Rechten van de Mens, heeft in een aantal zaken, Argentinië, Chili, beslist en uitgemaakt dat dergelijke amnestiewetten in strijd zijn met die mensenrechtenverdragen. En last but not least, zeer recent, heeft de hoge commissaris van de Verenigde Naties voor de Mensenrechten, mevrouw Pillay, die heeft naar aanleiding van een soortgelijke amnestiewet van de net afgetreden president van Jemen, meneer Ali Abdullah Saleh, daarvan heeft deze hoge commissaris gezegd dat is in strijd met het internationale recht. Dat betekent dat als zo'n amnestiewet er komt, daarover geklaagd kan worden bij het Mensenrechtencomité in Genève. Gaat u dat doen? Dat ga ik zeker doen, ja? Absoluut. En namens wie? Namens de nabestaanden. En zo'n uitspraak van zo'n Mensenrechtencomité van de VN, Suriname is lid van de VN, is aangesloten bij dat verdrag. Dat heeft wel een grote politieke impact, in ieder geval internationaal gezien. Ja, dus even voor alle duidelijkheid, als het zover komt, dan gaat u de parlementariërs die daarvoor hebben gestemd aanklagen. Zeg ik dat goed? Ik zal de Surinaamse staat aanklagen. En er is ook een mogelijkheid om op nationaal niveau bij de Surinaamse officier van justitie aangifte te doen wegens een strafbaar feit van deze parlementariërs. Het is namelijk strafbaar, ook voor parlementariërs in Suriname, om de rechtsgang en de waarheidsvinding te belemmeren. Meneer Hoos, kunnen we even naar de humeuren en temperamenten in Suriname? Het is 30 jaar geleden. Er is, in, ik geloof 2010 heeft het volk gezegd, nou probeer het dan nog maar een keer met Desi Bouterse. Hoe heeft hij het gedaan de afgelopen 2 jaar? Hoe kijkt men naar hem? De beloftes die deze moordenaar, drugscrimineel, het volk heeft toegezegd, daarvan zijn er nog tot nu toe niets terechtgekomen. Zelfs partijgenoten van hem zeggen, het wordt nu tijd, 2 jaar zijn al voorbij, het wordt nu tijd dat we wat aan onze beloftes gaan doen. Anders verliezen we de komende verkiezingen. Dus er is niks gebeurd. Overigens zelfs een partijgenoot van hem in het parlement, mevrouw Chung, die heeft geweigerd te gaan naar de vergadering vandaag om mee te helpen. Amnestiewet goed te keuren. Maar toch is er kennelijk een grote groep mensen geweest die toch dacht, ja oké, want vermoedelijk denkt iedereen in Suriname wel van hij is schuldig aan die decembermoorden, maar we moeten verder. Dus laat hij toch maar weer een politieke carrière ontwikkelen vanaf 2010. Zijn ze het niet zat? Willen ze niet gewoon dit achter zich laten en denken vooruit in plaats van terugkijken? De berichten die ik vandaag uit Suriname heb gekregen zijn tegenstrijdig. De meeste mensen, het overgrote deel van de mensen, vooral de ouderen, die zeggen nee, we moeten hiermee ophouden. Bouterse moet zijn straf krijgen. Het zou makkelijk zijn. Een fietsendief in Suriname wordt opgepakt en wordt veroordeeld. Een moordenaar, een mensenrechtenverkrachter, dacht u dat dat niet meer met hem moet gebeuren? Ik denk dat een hele hoop mensen in Suriname inderdaad wel de behoefte hebben om eens een keertje dit achter zich te laten. Maar, na gerechtigheid. Maar ik denk toch dat een hele grote stille meerderheid toch eigenlijk wil dat er recht geschiedt. Kijk, in iedere samenleving, of het nou de Nederlandse of de Surinaamse is, iedere samenleving snakt vaak naar sterke leiders. Alleen veel samenlevingen kiezen de verkeerde sterke leiders. En dat is in Suriname gebeurd. Ja, maar er zijn natuurlijk ook wel
conflicten geweest. Ik denk aan Rwanda bijvoorbeeld, waar bevolkingsgroepen tegenover elkaar stonden. Waar een behoefte is aan verzoening. Zuid-Afrika heeft er niet voor gekozen om de mensen die schuldig waren aan misdaden van de apartheid te berechten, maar te verzoenen. Ik zou me kunnen voorstellen dat er in Suriname ook mensen zijn die zeggen, laten we die sfeer proberen te pakken. Jawel, dat is ook vanuit het kamp van Bouterse meermalen geroepen om een soort verzoenings- of waarheidscommissie in te stellen. Maar het grote verschil, denk ik toch, tussen Suriname en Zuid-Afrika is dat Suriname is een zeer kleine gemeenschap in tegenstelling tot Zuid-Afrika. Dat betekent vanwege de kleinschaligheid van de samenleving daar, dat waar je de godganse dag je moordenaar tegen het lijf kan lopen, bij wijze van spreken, dat die verzoeningsgedachte is moeilijker. Kijk, als je een verzoening hebt in Zuid-Afrika en je komt de moordenaar van je vader en je moeder nooit tegen het lijf op de straat tijdens ze winkelen, dan is het gauwer iets abstracter. Maar wanneer je dag in dag uit een stelletje moordenaars tegen het lijf loopt, dat je geconfronteerd wordt met ze in elk opzicht van de samenleving, dan lijkt die hele verzoeningsgedachte mij veel moeilijker te realiseren. Ja. Goed. Wat denkt u? Is dit, zou je later kunnen zeggen, over een half jaar of misschien iets langer, dit was het moment dat Desi Bouterse uiteindelijk toch van zijn troon afviel? Of is dat nog te vroeg gedacht? Nou, van zijn troon afviel. Ik denk dat vandaag wel, om het met een Engelse uitdrukking te zeggen, een turning point is. Ja. Meneer Hoost? Begin van zijn val. Vandaag, vrijdag 23 maart 2012, moeten we beschouwen als een belangrijke mijlpaal in de geschiedenis van Suriname. Genoteerd.